Ja, daar komt hij. Ook weer met een kontje eruit. Ja? Ja. Godverdomme. Is het goed? Kom maar, maar Wel voorzichtig, hè? Ja. weer met een kontje eruit. Moet je erbij? Ik sta hier Dat weet ik wel. Net die eenheid in die kop hing eruit, alles eruit niet bewoog zo. Zo dan jonker. Kom Ik nog heb één keer. televisie zo'n bevalling, doe ze zo iets anders op. Kom nog één keer. Ja. Dat zit er wel. Dat is helemaal goed. Dan komt hij niet andersom. Nou is het eruit. Ja? Even. Trek open, ja. Goed maar. Je moet het erop eten. Nee, ja, daar heb je net al op. Maar ik even niet. Wat is dat dan? Een kleur. Dat is wachten. Je ziet dadelijk pas. Als hij zit. Kijk, haast daar een hoofd zitten. Ja, maar Godverdamme, niet beneden kan het niet. TV. Je gaat niet in de volle maar hier aan. Is die andere buik met dat? Daarnaast zit. Nou, Begint hij of niet? Ja, hou daar niet laten van. ademen. Hoe is het, schatje? een zwarte dit. Ja. Helemaal of niet? Hè? Helemaal zwart dan. Oh, wacht. Mhm. Wat is die tijd? Moet je ook opschrijven. Even die schaar even. Ja, Moet ik ook knippen zelf?